goed is, zijn wij live. Wij zijn on air, het schijnt. Dat is fijn. Ik ga wel even het rolgordijn omlaag doen hoor. Anders zie ik niks door de zon. En dat is redelijk vervelend. Zo. En dan is het nu even wachten. Tot Spasvogel joint. En dan gaan we weer eens proberen iets te winnen, hè. Vandaag is het Star Wars Day, zoals ze zeggen. Ik zelf ben niet zo fan van Star Wars. Maar ja, kost de opportunity toch gewoon niet laten liggen, hè. Dat het mee voor en Star Wars seizoen. Moet er toch wel even een streampje van maken, dacht ik zo. Ik ben zeer benieuwd of ik ooit de wapens onder de knie krijg. Want het zijn alleen maar Star Wars wapens wat nu meedoen in dit seizoen. Wat me redelijk in de war maakt. Even kijken. Long range, dat moet voor de marksman hebben. Dus dat is een sniper. Blaster rifle is all purposes. Ja, dat aanvalt dat geluiver wel. De heavy blaster, dat is een SMG. De scatter blasters is shotgun. Close to medium range is a blaster rifle. Dat is de DLC. En de blaster rifle kent voor alles. Maar de blaster rifle DLT, die kent dus niet voor ver. Oké. Nou ja, ik hoop dat je het ooit onder de knie krijgt. Stream je gameplay naar je vrienden. Iedereen die doet weet dat je open party kan meekijken. No. Dat is niet nodig. Ik ga eens kijken of we überhaupt al echt live zijn op YouTube. Want de vorige keer ging het ook niet helemaal zo wie het moest. Mijn kanaal. Video's. Nou, volgens de telefoon ben je niet live, dus ik ga heel even kijken op de laptop. Want nu wil ik dat natuurlijk ook weten. Want anders dan moeten we alles even weer opnieuw doen, hè. Nee, dat we dadelijk 2 uur aan het spelen zijn en we hebben nog niks. Want dat zou natuurlijk wel heel vervelend zijn, hè. Even kijken op YouTube. YouTube. Dan gaan we eens kijken. Ben ik hier
Volgens alles wel live. Ja, ik ben wel live. Volgens alles. Er zit natuurlijk wel vertraging in, maar dat is logisch. Hallo allemaal. Ga ik in de chat zetten. Vind je weer leuk. Hallo allemaal. Hallo allemaal. Nou, dat weet ik ook. Helemaal goed. Dan gaan we het even delen. Want ik heb natuurlijk nooit gehoord, hè. Kom gezellig. Oh. Do you have the force to watch? Moet een beetje reclame maken, hè. Als kijk je nooit natuurlijk, hè. Zo. En dan doen we hem ook nog even delen op Instagram. Ik zou hem graag willen delen op Instagram. Waarom gaat dat dan niet? En over anders kopiëren we gewoon de link. Gaan we naar Instagram. Dan maken we daar een nieuwe aan. Hallo. Hallo. Ik moet even mijn eigen live opzetten. Een momentje. Ja, ik ben met de Famigo nog bezig, dus dat is prima. Ik heb iets leuks op mijn kop. De hubs gaat leuks op die kop. Allee dan. Ik heb denk ik een Star Wars knuffel op mijn patje geplakt. Dat is wel leuk. Wordt zo wel live gewoon, hè. Ik moet even kijken wie ik dat gedaan heb vorige keer. Delen. Eens even kijken of dat werkt wat ik nu aan het doen ben. Ik ben in ieder geval live, dat weet ik al, dus dat scheelt. Net zo wie de vorige keer. Ik ben het nu even aan het delen op de socials. Oh, Een beetje stunt, een beetje reclame maken. may the fourth be with you. Waarom moet ik dat in OBS doen? Dat is toch helemaal niet de bedoeling, man. Is niet de bedoeling. Het is niet de bedoeling. Hoe moet we dit nou doen? Is er ook een plan? Absoluut niet. Bewerken graag, dank u zeer. Fortnite. Live on Sunday. And may the fourth be with you. Ik heb er ook een leuk sterretje in nu. Maar toch. Leuk sterretje. Ja, gewoon een emoticon. Wat zegt hij nou? Doet hij nou? Dag, dames. En, ja, ik moet tegenwoordig nu kijken, hè. En alles wat zich ook nog aangesproken voelt. Ja, want je weet het niet, hè. Het zou zomaar kunnen zijn dat iemand kijkt en die zich daar niet mee identificeert. Oh mijn god. Oh jee. O jee. Wat is er aan de hand? Niks.
Hallo? Hallo? Dus, wacht even. Ah, daar. Zo. Het vind ik zo vervelend daar in de YouTube-app. Als ik bij live ga, bij mijn video's, dan zie ik niet mijn live video er staan. Dus dan kan je hem niet delen. Dan moet ik hem echt op de laptop zoeken. En dan pas komt er in mijn geschiedenis op de app te staan, op mijn telefoon. Dus ik kan hem niet delen op WhatsApp, dus dat is echt wel irritant. Want ik hou er niet zo van om WhatsApp op de laptop te hebben. Nee, snap ik. Volgens mij... Kweesten. May the four be with you. Dan gaan we het even aanzetten. Zo. Is het even dicht? Ja. Ja. Heb ik nog alles goed gedaan? Heb ik alles goed gedaan? Is mama ook blij? Nou, daar. We hebben 3 kijkers. En we zijn aan een lenzen bezig. Kent ze nog aan? Is onvoorstelbaar is het. Nou, ik ben nog live. Uitstekende verbindingsheader. We zijn nog even bezig met alles live te zetten, Lu. Dus. Ik niet meer, maar Luc wel nog. Hou je rustig. Beheers jezelf een beetje. Beheers dich. We moeten naar de hotspots voor de missies. Hutsputs. Dus heel even wat reclame maken. Hè. Oh, we moeten één keer in de top 10 geplaatst zijn. Dan krijg je 20k. Dus. Ik moet helemaal niks. Ja, dan krijg je 20k, jongen. Oké. Potverdikke. Doe rustig. Rijd rustig. Dan kan de WhatsApp. Kent weg? WhatsApp. WhatsApp. Retrieve the fourth rebel data log entry. Alweer. Oh ja, joh. Het blijft ook maar aan de gang, hè, die dingen. Wat is dat? Ja, ik heb me niet op me. Ik ga me niet focussen op die missies. Dat zegt me niet. Ik kan ze beter die missies doen als ze hoger level is. Heb ze daar meer aan. Klopt. Ik ga eens kijken naar de Battle Pass. Ik heb daar nog eens gekeken, ja. Oh jee. Ja, ik denk ook niet dat ik erg enthousiast daarvan werd, maar... Je rijdt het nooit. Ja, Star Wars is niet mijn thema, dat weet ze. Dus de V-Bucks in de Battle Pass, dat vind je wel fijn. Hoppa. Maar de pupjes? Nee. Niet mijn cup of tea. Oeh, dat is wel leuk. De Lightning. Lightning. Lightning McQueen. Even. Nou, hier doe je. Nou, wat hebben we? Wat hebben we weer? Het waren maar 7 pagina's. Ja, het is ook maar een mondje. Zo. Oh, is dat weer zo'n tussendingetje? Het is een tussenseizoen. Het is een tussenseizoen.
Wat vervelend. Waarom moet er altijd Star Wars zien? Ja, ik weet het niet. Ik vind het vervelend. Ik heet er ook een meneer om in chat hier te krijgen. Stream, ja. Goed. Nou, dat niet. Dan doen we dat via de YouTube. Dat kan ook, hè. Dat is ook geen probleem. Hallo Storm Squad. Hallo Bobbaars. Ja, oké. Ik moet vrijelijk wel even gaan nadenken hè, wie we onze fans gaan noemen. Is het echt? Ja, is wel leuk toch? Dan kunnen we dat al een beetje automatiseren. Ja. Ben ik? Zit te gek. Dit ben ik. Dat ben ik. Ik ben ik en jij ben jij. Hallo Bobbaard. Zullen we even dik zeggen? Dat is wel zo leuk, hè? Zou wel leuk zijn. Hallo Bobbert. Nou, Jacques, we gaan aanvangen. We gaan aan hem. Ja, ik heb Kroko op mijn kop, Kiki. Ik moet even in de... Vanavond gewoon lekker met. Dat leef je weer met... Misschien brengt het geluk. De wit zit dit. Als dat zo is bij dich, dan doe ik de Dratini om. Ja, maar het is toch geen Pokémon? Het is Star Wars. Ja, maar je hebt niks van Star Wars. Ik kan gewoon niks aan doen. Nou, dat is toch goed. Ja, er zit een vakje op mijn Wars. Excuseer hoor. Best wel af en toe gaan. Best toch ook zo'n ongelikte beer. Ik kom van het boerenlandje. Het zit wel leuk. Oeh, dat 10 patch. En dank u. Moest je inzoomen daarvoor, maar... Heb je zo'n klein schermpje? Ja, kijk even snel op de telefoon. Oh. Gauw dat het beter gaat dan de vorige keer. Want dat waren echt 2 keer niks, hè. Vanuit mijn kant. Toen was wel nogal, maar... Ja, maar ja. Ik weet al die dingen. Ik heb net nog even die foto bestudeerd. Dat was gestuurd van deze is voor medium range en deze is voor short range en et cetera et cetera. Ah. Voor de wapens. De weapons. Gewoon weer. Zeg jij het maar. Dat is jouw thema. Zeggen. Voor de klinks. You have the force. Nou, soms wel. Ja, dan gaan we eens hier kijken. Why not? Te. Kijk goed met een grote dikke berg, hè. Yo. Daar al een knatje doorheen. Ja, kent zit de tunnel in. Dat is niet sneller. Ja, de kluider gaat eigenlijk goed natuurlijk. Oh nee, oh wauw. Oh kut, ik ken de... ik ken de glider net maar bij doen nu. Tjus. Nee, weet ik. Was gipt jongens hier, was gipt. En het is dus het ganse seizoen alleen maar met die Star Wars weapons. In plaats van... Ja, hou op. Zo Dus, oorspronkelijk alleen op day one zijn, maar dat hebben ze toch veranderd in... Voor immer. Ja, en zodra ze er weer aan gewend bent, dan veranderen ze het weer. En dan schijnt hij eruit. Kijk, kijk, kijk. Geen slechte loot, geen slechte loot. Ik hou alle kapot. Je hebt Fanta. Wat
Wat heb ze? Fanta. Heb ik ook. 3 flesjes. Hey ho. Oh, ongelooflijk. ACP Scatterblaster. Dat is echt het voor dich. Vind je? Weet je niet? Choco heeft wel gewoon met hem. Weet is die dit seizoen wat chill gaat vinden. Minis geveentje. Ik heb een mini voor dich. Oh, dat is chill. En dan bedoel ik dus de flesjes, niet de auto. Echt waar? 15 door die mana geven. Ja, klopt. 90. Ik doe het toch wel. Nou, we moeten een klein beetje. Oh, ik snap het iets. DC 15. Een Scatterblaster is een shotgun. Oh, dat is fijn. De Heavy Blaster is voor DLV. mid-range. Nee, dat was de SMG. SMJ. Volgens mij klopt dat. Ja. Blaster pistol wegkit. Nou ja. DL44. Ja, we moeten er met rollen, hè. Ja. Ja, nou. Laten we maar een putje moven. Hele dikke berg steekt tussen ons in. Nou ja. Hallo. Dank u. Mag ik de berg op? Oh, hier is een crack. Een crack. Travel distance. Nou, dat is ook wel een makkelijke missie. Ja, ik ben al onderweg. Hij is onderweg. Oh, maar ik ga echt niet wachten tot 5 juni, Luc. Wat verdikke. Nog even. Ja, voor... Dat is hem touwen geknipperd dus. knip. Ik heb ze nu alweer aan dus mana aanvups. Ik heb het niet. Nee, maar doe hij eens 1 mini-shield meer. Daarom heb je 95 en heb ik 70. Daarom heb ik. Hatsa. Kom de berg niet op. Ah, ben er al. Juist. Ik zie het nog even naar voor. Hoe zitten die speerlingen? Ze onder de berg. Nee, dat gaat voor verre afstand. Ik wel. Maar ik zie ze niet. Welke is dat ook alweer? De EQA-11. Marksman Blaster Rifle. Ja, dat was zo. Marksman. Dus verder nemen ze die. Of, nou, is wel dat dadelijk wel leer. Ik weet het niet. Hij weet het niet. Zouden er 60 in zitten, dus. This is the way, zeg. Is het op het bootje? Nee, is het niet op het bootje. Oh, wat veel niet weg. Dat is niet lief. Even zien hoor. Toch nog. Hoe zit de staan? Ja. Moeilijk. Toch niet, Bescheiden te blijven. Oh, dat. Nou. Ja, wie? Dadelijk damage van niet de Tokyo. Oh nee. Pino. Maar dat zag je wel vaker, oh nee. En als we dan springen, zijn we helemaal in stukjes. Hier zit zo'n thermal imploder. Nee, zodat ik vind. Ik doe dan even mijn shotguns weg. Doe dat. Ja, hier zit het shit. Maar op waar en op wat? Oeh, deze is ook fijn. Dat is al nog. Is dat een echte speler die me daar wil verappelen? Of is dat een ander punt misschien? Dat is ook fijn. Nee.
bezig. Wat we nu doen. Dood, jongens. En ik zag wel keurig vliegen, maar... Ja. Had jij bij u? Oh, hier is wel nog eens. Een echte bij je. Of niet? Ja, ik zag er wel een bot. Ik vertrouw dit voor geen mietdag. Ik ga me even omkleden. Echt een bot. Tada! Het was wel de bot. E11, dat vind ik fijn, ja. Ja, die moet ik hebben. Mij vallen ze niet aan. Ik ben even een... Oh, oké. Nee, dan is het goed. Kijk maar even. Hier ligt dat nooit rifle. Just saying. Die zijn een pocket. Waar lag hij? Hier in het hutje? In zijn Ja. tent, ja. En hier ligt nog één. In uw tand. Ik spreek ook Frans, hè. Oh, Wie? Wie? Ik? Oh, zo. Ik spreek een paar woordjes Latijns en Deens. Wat vindt ze daar van? Oh. Knukbrood. Nee, ik kan me voorstellen. Wacht even. Wat is dat dan? Je, en dan Jackie, Luc, wat in de naam ook is. Oh, ja, dat wou dit zo moeilijk tot alles. Ik ben pas bezig op Duolingo. Ja. Ja, we moeten naar onze original over Nee. jou houden. En ik heb nog Deense woord geleerd, maar ja, daar heb ik niks aan. Dat is broer, zuster, zo. Ja, Breude. nee, breur of zo. Breur. Maar de schrift is broer. Moeilijk allemaal, zeg. Ja, het zijn de eerste woorden die ze leren, dus die zijn nog niet moeilijk. Dat is de bedoeling van de eerste woordjes. Zie je? Nee, nog niet. Maar wat niet eens kan ik komen, hè? Ik zie de gans tijd zo'n hoedje bij mijn pupje doen, omdat ik incognito ben. Hoedje van papier. Is dit de... Ja. De E op dat hotelbord is kapot. Moet eens even kijken. Ik kan niet hebben, hè. Dat is handig hier iets aan. Ja, ik vind het ook best wel verwerkt. Oh, dit is under construction. Waar is iedereen? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Oh. Daar hoor ik. Mandjes. Ja. Ze komen omhoog, het schijnt. Oh, Heur ik tegen. normaal door een vreutje. Niks zo. Krijgt hem zo. Alsjeblieft hoor. Maar ik heb hem niet nodig. Oh, dan neem ik hem mee. Deze heeft nog niks. Wil ze metnemen? Eigenlijk niet. Ja, dan neem ik hem wel met. Mocht voor zo'n ding tegenkomen, ik heb hem altijd nog upgrade. Ja. Correcte mundo. Au, ik loop tegen de deur aan. En anders krijg je er altijd nog met blokken. Of houden. Cool, hè? Dat is ook leuk. Heel goed. Even een beetje uit. Oh, hier staat erin. Hallo, Kiske. Oh,
is een green screen. Ik heb ze het opnemen zo. Oké. Wat kent ze daar? Ik ga het opnemen. Oh lol. Ja, dit. I get it, I get it. Ja, oké. Daarom zeg je lol. Waar is grappig. Laal. Lol. Voor de lol. Zin voor alles geweest. Lang geleden. Heel, heel, heel lang geleden. Ik kan het me wel nog herinneren. Remember. 15 november. Remember Winnie, remember. Remember. Is dat van The Lion King? Nee, hocus pocus. Daar doe ik het ook voor. Het is een leuke film, ja. Hier ligt een slap splash. He slapped juice. Slapjuizen. Hier ook. Lekker. Nou, we zitten nog goed. We zitten nog en langer op. Want we zitten net aan de goede kantje van de straat volgens mij. Ik ben er met dat pupje eigenlijk aan het zoeken. Zie de... Yes. Ligt niet veel. Oh. Onze roof. Fout zit. Hier liggen een scatterblaster, legendary. Oh, dat is wel handig. Is wel zo'n speciale. Een speciale. Ik heb me die boom, ik zit er toch niet meer. Oeh. Daar waar ik. Leuk. Ik heb een auto gefixt, maar deze had volgens mij een tube leeg, ja. Reed niet goed. Oh. Tegen de paal gebotst. Oh. Je hebt het opgepakt van dit de bedoeling wel. Oké. Ik was aan het sliden en ik wou instappen en dat ging mis. Oké. Oké. Even kijken. Ja. Tegen de auto. Hoppa. Watch your back, staat op de bord. Nou, dan moeten we dat maar doen, nou. Ja. We hebben niet om dat in het video te trekken. Slaapjuice vindt ze nu wel veel meer, hè. Ja, ik vind sowieso dat er eigenlijk heel weinig health items in zitten. Alleen de splash en de slapjuice, toch? Ja. Ja, en de shield staan, maar... Ja, ook dat nog. Merk ze niet super veel van. Zo alleen. Oh, muk, moeten we ver. Dat denk ik ook wel, tankstation. Nee, even aandoen met een bezoekje. Dat is te waardig, hè. Boom. Ja, ja. Maakt niks uit. Tju, waar niet de bandje. Zit ze niet meer weer flauws met dakbos. On the road again. Dan ga ik in de rotzooi hiervoor staan ik weer natuurlijk, hè. Waarschijnlijk. Als ze nu hoort, dat shit, hop. Oh nee. Dan gaan we het even onder hier. Ik dacht dat het op dat floating island wordt. Dat waren recht voor ons neuzen. Ja, stiekem hoopte ze dat ook. Nou, ik ben er toch netjes mee gevaren. Ik heb niet... Nee, dat is waar. Maar het waren toch... Wat wil je? Kijk. Ja, dat kon zich niet laten liggen. Nee, I know. Eens kijken of ik hier nog een paar shirtjes op losgelaten kreeg. De struik zitten. De struiken. Nou ja, laat maar zien. Ik kan zich hier naar de achterlightsaber horen. Chill.
Fuck. Kom gauw. Stormcurve. Nou, we hebben wel weer een nieuwe stormcirkel. What the fuck? Waar komt het net vandaan, man? Jedi Padawan lightsaber. Ik weet niet wat dat deed. Hou hè. Ja, maar dat deed even weer goed. Maar als ze een hebt geregeld. Oh, dat double jump. Komt u maar weg. Ja. Of ik kan ze wegduwen. Een van de twee. Double jump of wegduwen. Jubbeldub. Yes. Is één alleen. All alone, baby. Toch even hier. Op de berg, hè. Even kijken wat allemaal los is. Oh, kut. Oh, verkeerde binnen van dat ding. Doe me dat niet aan, doen. Nu weet het gebeuren. 2 alleen. 1 alleen. Hij is nog. Allee. Nee. 2 alleen. Zou ze me misschien even kunnen helpen met dat? Nou, ik ben aan het kijken met zoon en toen hoorde ik een auto, dus toen gingen al mijn signalen aan. Okido. Signalings. Ja, ik wil ook een auto. Oh. Ja, maar dat is stinkstil, toch? Oh, hij wil snipen nog eens. Ah, dat er camp. People. Is hier een ding nog? Ik kijk gewoon door, hè. Hop, Zit er op zo. ik word op mij geschoten, maar ik weet niet van waar. Het zal achter de hebrik zitten. Daar. Hoppa. Het is 1 tegen 2, dames en heren. Zullen we eens even met dat launchpad play tegen? Oh, nee. Vind ik eigenlijk nog niet zo'n slecht idee. Zegt u het maar. Ja, we hebben nu wel de high ground, hè. Ik denk dat we hier beter zitten. Ik kan altijd nog vluchten. Nee, maar in zo'n dadelijk, hè. Oh, nee, de kreuntje, die ga ik wel even ophalen. Van na dat tijd. Stormcamp. De Notto. Komt u maar. Ik zie hem. Wacht. Papa! Gewoon nog te stormen, Jensen, maar het was niet nodig. Nou, daar. We kennen het zeggen. We hebben gewonnen. Waar leuk vanavond. Ik brons groen eikenhout. Ik heb 3 assists. Ik ben een pacifist. Win a match without eliminating an opponent. Pacifist heet dat. Pacifier. I'm fine, really. Ben ik ook. Win a match without restoring health. Ik heb een decorbundel voor mijn Lego pas. Nou, daar werk ik echt heel veel mee. Nou, dit ging wel lekker, hè? Ja. Nothing to worry about. Maar ja, als we de endgame hadden verloren, dat zou toch wel heel slecht zijn geweest ook, hè? Ik dacht wel, ik heb nog de tegenwoordigheid van geest. Nee, wat een woord hè. Om nog even het kreuntje op te rapen. Ja. Hebzucht heet dat. Ik pak hier even het gouden drinkje jongens, één moment. Doe dat.
pak ik me geen lekkers. Om het te vieren dat we gewonnen hebben. Chocolaatje of zo. Pak dat. Zo. 90 luiven. Eerste putje meteen gewonnen. Nu kan dat eigenlijk alleen maar bergafwaarts gaan. Hè. Sorry, ik hoorde een beetje gekraak van mijn keukje, maar dat is zo voorbij. Zo, daar kinders. Oh, Jacques is even weg. Dat is ook goed. Is. Ik wou mijn keukje aan het knauwelen. Die keukske. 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 Een koekje. Een koekie? Ja. Mhm. Ik ben wel blij dat dat voor blok 2 nu gaat beter gegeten wordt. Maar jong. Mij jong. Mij meneer jong. Als was het. Wat gisteren wel grappig was, ik was Miranda was hier. En en toen hij over mijn opleiding en over de mentor en zo. En op een gegeven moment wordt er aangebeld. En ik heb degene omhoog. En waar mijn klasgenoot zette zo. Ja, ik hoorde dich alweer klagen. Ik hoorde dich alweer bezig. Ja, de klagen ze ook wel. Ja. Ja, maar ook die moeten er zijn, leuk. Erik rustig. Toen zei zo, ik zeg ja, alsof je toen niet hetzelfde vindt. Zie je, dat heet er niet toe. Dat is een ma... We gaan eens even naar de haven. De Haberings. Heb je het gezien? Ja, ik heb het gezien. Oder hast du nicht gesehen? Wir reden auch Deutsch, hä? Nein, ich nicht. Du nicht? Aber warum nicht, mein Junge? Deutsch ist so ein schöner Taal. Nein. Deutsch ist richtig kräftig. Das ist genau was... Die schreien. Nee, wat is schreeuwen? Schreien? Nee. Schreien. Ja, ik ben weer aan het combineren, denk ik. Schreeuwen wou ik zeggen. Dat is niet schreien. Ja, toch? Ja, zeker. Nou, daar. Ik ken beter Duits dan ik denk. Du Dösen Dolly. En met de kaarten bieden, kijk ook. Mit der Karte bitte, ja. Zahlen mit Karte oder wollen Sie Cash zahlen? Ja, die können mit Karte zahlen. Dankeschön. Hergedaan. Oh, is dit weer heftigs. Oh, dat is ook wel fijn. Je hebt nog geen wapen. Je hebt nog geen wapen. Geur een kistje. Geur een kistje. Het, Oh, hier bessen. Hoppa. Ik had het over het kistje. Ga je kitsen? Nee, over het kistje. Houd nou eens een keer je grootje muil. Maar dat kan ik niet. Moeder, het gaat niet. Oh, slurpbarrels en een hoop. Nou ja, weer. Hey, Wacht, ik geef de geest een mini. dat vind ik heel En fijn. dan rammen wij de vloer eruit hier. Ik denk dat we beter de kist maar oké. Tada! It's good, it's all good, baby. Oeh, yeah, ah. Wat hebben we nog? Is dit fijner? Nee, het is wel een eerlijk Rico-patroon. Ah, dit is fijner. Ik heb nog een blaster rifle voor dich.
Ik heb hem over. Wacht. Nee, hoeft niet, dank u. Heb ik al volgens mij. Een E11 zekers. Ik heb alleen maar dubbele wapens. Dubbelings. Normaal sting ik Oh. auto's. Dat is wel fijn, denk ik. En deze dan. Natuurlijk. Oeh, SMG. CR is SMG. Oh ja, we hebben kroontje, ja. Nee, Ook dat nou. Een bootje! Ah. Helemaal niet. Is kapot. Oh, als iets misgaat met dat super switch, ja, ik zweer het, ik verboeg Het alleen. allemaal, het rode kwartier trouwens. Absoluut gelijk, die geweldig staat. Hop. Maar, Zo. wat waren in de zin, want het is bereid maar Voor. dat het misgaat. Nee, dankjewel. Ja. Er kunnen altijd dingen passeren, hè. Nee. Ook weer Duits, hè. Ja. Niks ervan. De Duitse grens aan, jongens. Noon. Kruisbesmetting is dat. Kruisenbesmetting. Ja, zo geht das. Im Ponykamp. Wat denk je? Ik ga een ander publiek aantrekken. Ja, ik ben international, hè. Oh, is dat het? Mr. Worldwide. Ja, denk het ook. Voor minder dan de ganse wereld doe ik het niet. Wat is dit? Wat is wat? Oh, Sword SMG, I guess. Ja. Was is das? Oh, ik heb weet- weggeschwadden. Dan ga ik eens even volspoelen. Doe dat. Want toen keek ik dus echt niet tegen. Dat kan die niet tegen. Heb je het gehoord? Dat kan die niet tegen. Dood. Ah, Ook niet. Oh, shit, truck, de rotzak. die durven zeg. Gesproken. Ga nou dood, joh. Oh, ik ben safe. Hoe ben ik in heel Iets. safe? Is ik iets vervelend voor auto. Dan zijn het wel smurven. Even een hieltje pakken. Er wordt nog steeds geschoten, hè? Ja, zeker. Het is oorlog hier, man. Ik hou daar niet zo van. Van die flauwekul. Oeh, ik ben down. Kijk nou toch uit. Ga je maar op, hier nou. Nee. Klik achterin, brik. Maar dat. Oh, het gereboot. Ik denk dat die hier komen en dat de reviver weinig zin heeft. Dat ze zijn. Ja, ik heb alleen. Zo. Oh. Mishandig. Ik heb nu de berg op. Wie dik. Oh. Ik heb een goede aim hier. Of ja, daar achter blijft. Ja. Ja, dus hij er voor die naast dadelijk. Ja. Ik ken niet op allebei, ja. Nee, dat gaat niet. Ik wou sluipen, maar die andere was aan het snipen. En toen was het klaar. Sniperen. Dat was fertig. Ja, ik weet het. De Royal Party hebben we. Oh, jezus. Hebben wij allebei een kroontje. Ja, dat klopt. Maar ja, koos ook alleen maar bij gaafworst. Ik bedoel, we waren eerst het eerste putje. Ja, dan pak nemen we dus maar af. Nee, maar we hebben het allebei op stream. Ja, al nog eens. Op de stroom. Nou, ook mooi. Of niet, Chuck? Jo, Zo, dat vind ik ervan. Dat is ook Duits trouwens. wat boeren laten. Ja, Chuck. Ik weet niet, ben je in de Duitser? Nee, klopt. Ja, my alignment.
complete light or dark side quest. Oh, that's in this. dat hij... Oh, die stond direct op. Ja, dat had ik de vorige keer al gezegd. Ja, ik heb dark side daar. Ik vind dark side veel vetter dan de light side. Dan moeten we Ja, ik ook. Maar die kennen ze gewoon allebei doen bij mijn weten. Ja, weet ik wel, maar kan mij niet bommen. Ik heb sowieso al 11% bij Dark en 7 bij Light. Dus ik ben eigenlijk al... we gaan eens kijken dan. Met de abilities en moeten travelen. Ja, die andere light of dark side, light is community wide, hè. Dus dat is op 7 en 11% zo. Ja, dus allemaal goed gewerkt, jongens. Dropshots. Juk. Maar ja, bij Dark staat ook een soort van level-up teken. Oh, heftig allemaal. Dus ik denk dat als Dark wint, zeg maar, van die twee, dat er dan gaat een verrassing. Qua level. Een leveltje. Heb je ook een glider in Star Wars sferen? Of Nee, denk het niet. nee, dat niet. Je hebt een gouden vogel, dus denk het niet. Coming in hard. Want met de kabelbaan. Gewoon niet op tijd. Oh, Je hebt een wapen. Zullen we dat eens even niet doen? Oh, een sniper. Ja, lekker. Alleen met een People. er vandoor. Laat mij met rust, alweer. Ja, inderdaad. Laat me even een goeie dagschotel. Hoe is dat kistje nou? Hallo, hier. Haha. Ik houd er niet zo van. Ik ook niet. Ja, we zijn iets te laat gedropt. Ik wist deze onderdelen. Ja, maar dat is... Oh, Luc, mis even alles of zo. Ja. Ja. Ik heb nog een. Laat maar komen. Ah, dat is die stinkstof. Kijk, eens even deze kist gewoon voor me. Terug in uw hoek en go. Is dit E11? Ja, de E11 volgens mij goed. Ja, dat vond je goed. Die liggen minis. Hier, ups. Ik moest je toch gaan doen, Ahi. Hier is een barrel. 1 barrel. Nee, 3 barrels. Ik heb een missie gedaan. Oké, ik heb ze nog niet hier. Ja, je zou nog een kistje. Oeh, die is wel fijn volgens mij. Kom maar aan. Mooi. Mooi. Mooi werk. Oh, Pino. Ja, hey. Hey, ik hoorde dich zeggen, moest bukken! Ja. Kijk. Lovely. Even bij onze grote vriend Darth Vader kijken. Darth. Weet je het zeker? Ja. Denk het. Dat zal niet alleen zijn. Is wit. Oh, hij gaat er vandoor. Oh nee. Kom niet wel rollen, joh. What the fuck? De headshot me in één keer of zo. Ja, dat zou ik dus niet doen. Oh, hij gaat weg.
Oh, dat zou ze dus wel moeten doen. Omgekeerde psychologie. First, plotseling. Ja, dat kon je zich niet, kon je zich niet uitspreken, dus ik denk, doe maar gewoon zo. Dan wil ik eigenlijk nog wel eens even zien wie dat deed. Ik wou vol held. Zal waarschijnlijk het van Star, of van Van Dark Star Wars. Vader. Ja, dat denk ik ook. You get what I mean. Yes. Hier een Wat zit hij nu zo te doen? Het leer. Oh, dat is dat is een standbeeld. Haha, grapje. Hoe dacht ze? Free kill. Oh nee, dat niet. Maar ik dacht dat het zo'n NPC wordt, dat is een emoji of zo. Hier is nog iets. Er staat een uitroepteken bij. Oh ja, dat heb ik al gedaan. Wat heeft dat te betekenen? Dan ben ik het uitroepteken kwijt. Huh? Dat is wel redelijk vriend, ja. Oh, dat TIE Fighter natuurlijk. Ja. Oh nee, huh? Zijn dat vier uitroeptekens? Ja, ik moet een soort van computer dingetje doen. Een computerdingetje. Yes, yes. Hier is wel een map. Of iets. Ja. Ik heb het geactiveerd. Ook mooi. Hier is nog een computerdingetje, maar daar hoef ik nog niks meer te doen. Hartstikke goed. Nou, Oh, daar is er nog een. Dat mag ik wel doen. hier ook. Deze kant. Voor 43 seconden. Oh. Oh nee, als er de beacons hoef ik er niks meer te doen. Oh, dat niet eigenlijk. Huh? Wat daar je ook? Dom ding. Stompaard. Stompa. Plan B. Teken zie. Plan B, zegt Jason. Niks te plan B. Tuurlijk. Oh, wacht, ik heb Maar ja, we hebben wel een heel fort, maar de storm is niet gunstig. Dus plan B gaat niet. Plan B gaat eigenlijk altijd. Ja, maar B niet nu was, op dit moment. Ja, wel. Maar ik heb dat gen niet. Dat plan B gen heb ik niet. Maar dat Viva niet. Ja, dat weet ik. Dus doe dat niet vinks. Gisteren maar in de storm zitten dan. Ik nee. Niet zo waar. Ja, met plan B. Plan B is gewoon campen, dat kent niet in de storm. Nee, plan B is zoveel meer dan alleen camper. Ja, als ze Plan daar B ooit is gebreid durven. vernuftig, elegant. Gezitten wordt nemen zich feet. Verstoppertje dus. Nee. Hij denkt toch veel te makkelijk over is. Helemaal niet. Zeg je Maar wie waar. dit is. Nee, helemaal niet. Ik vind van wel. Ja, breng het naar de politie. Nee. Hebben jullie ook 2 min stil gedaan om 8 uur? Oh, dit is een leuk tijdje, denk ik. Nee, hebben we niet gedaan. En in zo'n. Oh, nog eens. Doe wel dan. Wat? Hij vroeg of we 2 minuten stil zijn geweest om 8 uur. Ik niet. Gewoon een. Ja, dank u, hoor. Ik heb er gewoon ook niet aan gedacht, dus helaas. Gewoon hè. Oh ja, zeker. Oh ja, zeker, zet. Jazeker, jazeker. Oh. DRM niet doden herdenking heet. Ja, je hebt er niet aan gedacht. Als ik er niet aan denk, je er niet door. Nou. Dat moet weer voelen net als plan B. Dat moet je net. Wat een gek. Heb ik. Check, double check. Oeh. Lightsabertje. Is dat op de Ja, berg zo. geworden, of wat? Het zou wel fijn zijn, een lightsabertje. Ik denk hij is boven op die berg. Ja, maar hoe kom ik op die berg dan? Dat vraag me ook af.
via Zoom? Nee, nee. Oh. Nee, toch? Dat was redelijk spannend. Ik wou een parasol... Ja, ik wou op een parasol springen. En ik, oh, dan spring je weer naar daar. Dat ging toch iets anders dan ik dacht. Ja, hoe ken ik je met? Attack, block, space, spot Ik ben op de Angerenberg. push force. Oké. Nou. Volgens mij is het zo dat ze geen fall damage pakt als ze... Nee, maar die kennen ze dubbel jump. Nee, dat klopt. Dat klopt. Maar volgens mij kennen alle Star Wars zwaarden die ze bij zo'n pub gehaald staat. Ik zou even in dit stadje blijven gewoon voor de joepes. Die speelkasten. Kom jij hier? Altijd prijs, altijd prijs. Kom op bezoek bij Shawarma papa. Hier ligt in het DC. Waarom zijn ze dat nu weer? Ja, maar zo zei is altijd prijs. Ja, maar wat heeft dat dan met te maken? Omdat het vervolgens is altijd druk. Oh, Het zijn toch 2 van de 3 woorden die hetzelfde zijn en dat triggert geld niet. ja, dat plie. Is altijd druk. Arie. Ja, ja. Nee, ik ben helemaal op hetzelfde frequentie. Hetzelfde niveau. Welk niveau? Nou ja, dit dus. Wat zegt u? Hè? Ben ik. Doe dat? Oh. Dat is fijn. Ben ik ook? Nieuwe storm cirkelen. Oké, is goed. Ik ga in een auto. Dat was een auto. Ja, een auto. Hey, Ongelooflijk. op mijn totten. Wie ging het nog weer? Er zit En hit het op mijn... Ja, continu met de E daarna. Ik ken hem al niet gaan. Er zit een hit op mijn op de gedomme. Ja, maar daarna ga je er alle klinkers doen. Alleen maar de I's en alleen maar de O's en zo. De hitbox van zo'n boom is toch ook echt kloot. Ja, mijn god hé. Ik heb een assist. Oké. Ja, dan is het een assist. Heftig allemaal dit. En naar de top van de berg. Dan ben ik hier. Zo, daar staat nog prachtig. Oh, ik zie het zo nog. Die maar rustig stilstaan. 66. Wat verdikken. Er staat een dikke zakken achter een boom. Ja, irritant hè. Daar ken ik toch niks met. Ik zie ze niet meer. Oh, hij is verdwenen. Nou, dat denk ik niet. Hij is verdwenen! Oh, dat heb ik het. Oh. Ja, de marksman moest wel leaden. Het bullet drop en travel time. Dus daar ben ik zeer slecht in. Het wordt ook een ongeveer 6 werkdagen voordat de kogel zo is. Ja, maar ik zie echt niks joh. Ja, ze logen hier jongen met de kloot. Dat is niks zin, zo blijven. Ik vind het wel vervelend, die Star Wars zwaardjes. Omdat de best erg afhankelijk dat ze de ability moest hebben.
Dus je kent er niks met. Het is niet zo vervelend als de kniecapper of voor tevoren de Typhoon Blade. Wie langer nog niet? Nee, maar ja. Ach ja, leuk is het toch niet, vind je? Ja, pak ze nee, dat is toch opgelost? Jij hebt hem ook meestal niet, omdat je hem dicht meer gun. Ja, nou. Ja, zo lief alles ben ik. opgelost. Oh, Maar er toevallig tegenaan lopen, dan heb ze pech, maar. dat zijn ze aan het klooien. Ga eens dood, joh. De auto daar staat hier. Kom eens op mee. Ja, ja, natuurlijk. Oh, ho, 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 ho. Doe eens niet. Keer weer uit. Ik zie er eens wat vandaan komt, man. En gewoon in. Nee, gewoon niet van West. Oh, jongen. Kijk door. Dat dan weer wel. Waar is die bezig, man? Weet ik niet. Daar ben ik ook niet in de buurt. Bah! Oh. Ik vind het niet toll. Daar, ganz daar. Zoek het je uit. Ik hou daar niet van. Oh, wat de hel? Ja, ik heb één ook. Ik weet niet waar ze vandaan shitten, maar ze hebben goede aim. Ik ook. Nee, ik weet niet eens wat vandaan komt, joh. Maar ik zat in de bunker en even goed, hij had me geraakt. Oh, oh. Trampoline. Wacht. Kijk, links. Oké. Heftig dit. Ja, goed. Ja. Ik vind het ook heftig. We hebben wel wat heterovuren gestaan. Ik heb wel geen healing bij me. Oh, wacht hier. Wat wil ze hebben als eerste? Blikpad? Maar nu doe het, geef me iets. Oh, hebben ze iets? Zin een shit virus. Ja, dat weet ik, maar ik zie Maar- niks. Is dat niet een vliegtuig waar ze kan besturen? Ik zie geen vliegtuig. Het is een vliegtuig. Nee, wat is dit? Lijkt verdacht vuil op een vliegtuig, maar... Goh, ik zie niks, man. Hier wordt waar is zaten volgens mij. Ja, weet ik, maar is het toe gaat dan? Ik zie niks. Nee. Nou ja. We moeten toch naar Mars Meadows. Oh, wacht, zo ik het flikken. Spannend, spannend allemaal. Ik vind het ontzettend spannend. Het zijn twee volledige teams waar we tegen moeten. Zet door, man. Is dat een goed idee? Wie? Oh, dank u zeer. Meneer de computer. Even goed. Blijf het spannend. Het is allemaal spannend. Het is spannend, spannend, spannend. Wat hoort men daar? Ja, die zijn natuurlijk met elkaar aan het shuffelen. Oh. Ja, laten we het openen. Want het zijn twee andere teams, dus ik vind het prima. Zullen we eens lekker groepen doen? Is niet zo ver. Is niet zo ver. Bam, kogel in de lijn. Ja. I told you so.
Kutzooi. Laat maar krom, laat maar krom. En ze komen nog niet. Ze zijn wel aan het cheaten, maar ze komen niet. Bus gaat dadelijk kapot. Ik heb geen healing. No healings. Oh, laat die healing zien. Ergens. Oh, ik heb iets. Het is niet veel, maar... Ik heb in ieder geval meer helft dan dat ik ga. Dat gaat het om, maar. Ik ben naar beneden gegaan. Hier heb ik ook nog het gevonden. Gooi het verder de tunnel in en dan hoop dat er andere healings ligt. Kijk, veel mini shield. Oeh, barrels. Oké. Nu komt de storm me in de nek bieten, dat is redelijk vervelend. Waarschijnlijk gaan ze dit zien of horen. Maar goed. Het zal toch goed de storm moeten. Nee! Ik ga er niet in. Ik had te weinig hals. Vertrek naar de lobby, want ik hoor het niet meer. Het zal vast niet zijn omdat ze stil is. Luke. Waar ben je dan? Ik hoort je niet meer. Dan maar kijk ook een Star Wars heb dan. Oh. Dom dingen zijn dat daar. Pak dit allemaal. Lukeske, waar ben je nou? Ik hoor je niet meer. Nou, eens even afwachten hè. Of Luke nog reageert. Wij pakken ons gewoon nog een cakeje. Maar zeker. Moeten toch even wachten hè. Luke zit in een putje denk ik. Ik kan hem bekijken. Matchmaking error. Zullen we weer een bug van Fortnite hebben. Zoals altijd in het begin van het seizoen.
Ben ik weer. Ja, geen idee. Volgens mij zit Luc in een putje. Waardoor ik niet kan joinen. En hij niet wil stoppen. Nou ja, zeg. Hij ontvangt ook geen berichtjes. Waarschijnlijk wifi weer rood. Geen idee. Nou ja, even kijken dan. Nee, ik ken niet. Hij is party. Moet voor even leven, denk ik. Hij is ook niet meer online. Ja, dat gaan we zelf maar. Ik denk dat zijn wifi is, of ja, zijn internet is uitgevallen, denk ik. Zodra dat geregeld is, zal het wel weer goed komen. Oh, hij is weer online. Oh, we gaan naar een putje in. Ik ben benieuwd of er gewoon gereboot heeft aan. Invite to party. Psycholoog er weer eens deelt. Ja, zo dacht ik al. Ik zei het net al, ik zeg, het internet zal er goed liggen. Zo irritant, hè, Pierre. Gaan we eerst even terug naar de lobby. Het was Zigo weer, hè. Ja, zie goed man. Zo irritant. Wie denk ook of niet? Nee, maar voor dich is het heel irritant. Dat bedoel ik. Kan ze zeggen. Dat kan ze wel zeggen, ja. Die klinkt heel, heel droevig, klinkt ze. Ja, ik ben van alles aan het instellen. Oh, oké. Het klonk heel zielig in ieder geval. Oké, dit werkt weer. Jongen, jongen, jongen. Oh, nu moet er het wel weer doen, ja. Ja, nou, daar ben we weer. Bijna we weer. Hallo, Boppers. Hallo. Daar. Ik zei al in de livestream, ik denk dat zijn internet weer eruit ligt, zijn wifi. Ja. Want ik hoor het niet meer en er zat wel nog een match, waar weer in zat. En dacht ja, iets klopt er niet. Ja, maar wacht eens even.
Ja, godverdomme. Ja, nu is die livestream gestopt. Ik kreeg toch de tering, man. Stink, stroontje van Siggo. Ja, dat stopt dan automatisch. Hè? Ik zeg, dat stopt dan inderdaad automatisch. Man, wat een gezeik iedere keer. Ja. Dus even kijken als ik op mezelf zoek wat dan geef. Of het dan nog aan de gang is. Nee, is gestopt. Maar ik sta nog niet meer bij dingen in de lijst natuurlijk met mijn live. Op YouTube. Weet niet, maar even kijken. Nou, het gaat helemaal nergens over dit. Nee, dat heeft ze maar gewoon automatisch gepost, zeg maar. Ja, maar loopt niet meer. Maar dat lukt niet meer. Dan hebben ze maar pech gehad. Dat wordt gewoon zo opnemen. Vind je goed. Prutsers. Nou. Ready? Raad Ready? Maar ja, er staat nog van alles opnieuw op. Oei, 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 oei. Nou, ik ben me in ieder geval wel aan het gewoon normaal filmpje opnemen. Het live, dat laat ik eens even voor wat het is. Want altijd gezeik met. Altijd dat gezeik met jou. Ja, maar is toch bizar dat het de eerste keer bij de live misgeet dan? Daar wordt verdomme 100 piek per maand. Die idioten. Zodat de livestream te vuil zijn dan. Nee. Lang nog niet. Het zal er juist mislopen. Ik vind het niet. Eens even kijken. No. Het zal allemaal wel. Dat heb je de super switch gebeurd, dan is het de jager, hè? Oh. Ja, dat zien we dan weer. Even gewerkt, ben je gewoon in Denemarken, Luc. Hou op. Het is ongeluidloos. Ja, dat klopt. Een weekje. Ik vind het toch wel spannend. Snake week. Ja, snap ik. Ga je met het vliegtuig? Die met de touringbus. Met de tobu. Nou, we zouden wel plek genoeg hebben. Gelaaien. Dus dat chill. Want we hebben een bus van 50 en we gaan met 34 of zo, dus. Dus er zit niet opgekropt, zeg maar. Oh, dat is alleen. Is er nou nog? Gaat verder. Nog één. Is nog een. Ik weet niet waar, ik weet niet waar. Oh, kut. Oh, Nou hoor. ik weet niet wie dat denkt moet bedienen. Maakt niet uit. Maar Afle, je krijgt er in ieder geval wat met. I guess. Of niet, toch niet?
Waarom deed het ding het nu niet meer? Wat is het voor je zeek? Ik heb het niks. Oh. Zie je misschien focus op mij? Bandages. Ik heb help nodig. Of ik mijn tanks. Hoe zit dat gek? Normaal ligt het hier vol met zooi. En nu ligt er gewoon niks. Dat is mijn stallen. Oh, maar nou heb ik je wel gezien. Ik ga hem omvaren. Ik heb een paar keer gehit. Ga maar gewoon naar binnen, jong. Hier is er binnen. Ik weet niet hoe ze zijn gebleven nu. Hier bij mij. Bij de auto. In de auto. Bij de auto. Oh. Ik zie ze alleen maar rondvliegen. Ik kan niet zitten. Dat is goed. Oeh, hem geet. Daar heet de toren in daar. Echt wel een vriendje. Ik ga kijken of ik dat vliegtuig nog aan de gang kreeg. Denk het niet, maar... Zo. Dat was het. That's all she wrote. Doet. Even kijken. Free look, boost, land. Ik wil niet landen. Oké, dat is de boost. Wij niet echt, maar... Kan zitten. Ja. Ik weet niet wie je omhoog gaat. Het deed al wat vanzelf. Ik heb mijn vliegbrevet nog niet, ja. Oh. Het vliegbuffet. Hij had echt 55 half gewin. Ja, maar ik ken ze 3 keer omvaren. Ik heb 3 keer... Ik hoop dat hij zichzelf weer herstelt. Want anders... Ja, 3 keer. Zeg ik ook. Daar beste Jacques. Laat me eens spreken. Oh. Oh, niet meer door. Shit. Kijk. Nee, dat is goed. Ja, goed. Oh. Ja, nee, lekker me toe. Keep me help. Kijk. Dan gaat zich nu hier denken. Het is wel de laatste keer, want ik heb hem al 2 keer kapot gereden. Oké. Gevlogen. Wait, what? Q. FC boost. Ik ken niet. Ah, zo werkt dat. Oké. Oh, goed met muisje. Ik kan hier ook op zitten, maar het is een beetje moeilijk. Snap ik. Want meestal als ik ergens op het mikken ben, dan verandert ze de richting, zeg maar, en dan zit ik weer in het vliegtuig te shit. Ja, gewoon. Ongelooflijk. Alarm. Mayday! Oh. Nou ja, dat ging eigenlijk al... Oh, die komen met de auto. Laat maar kom maar. Het is meer half gezien. Je hebt 2 wapens. Het zijn dan nog dezelfde.
Oh. Bear. Ja, de sniper. Ik weet het. Ja. Komt-ie. Ja, weet ik. Kansloos. Ik heb me niet zomaar makkelijk gewonnen, ja. Dat is in ieder geval dat. Ja, doei. Ja, doe. En nog 6 helden over. Dat is niet veel. Nee, dat is wel. Fair assist. Ja, we hebben ook wel veel geklopt met vliegtuigen. Ja. Sorry. Dus even kijken wat de quest doen. Ja, het is het. Maar het vliegtuig is wel op zich leuk. Vind je? Rebel Outposts. Ja, dat is leuk. Oké. Vanaf... E. Ik vind het helemaal goed, ja. Doen we dat toch? Nee. Raus. Eruit. Eruit met jou. Druk me, jong. Ja, wat is kieken, hoor. Je hebt de glider veranderd. Je hebt nu wel iets van Star Wars. Leuk, ja. Oh. Oké. Oh, ja. Bij de X-Wing. Wat verkeerd pakket. Oké. Doe het ervoor. Je hebt Splash. Oké. Nice. Nee. Godverdomme mis ik weer dat, Ach, ik kreeg toch de shit, echt hoor. Hij is naar beneden. Hij is naar buiten. Oeh. Het was wel team effort, hè. Begon je tegelijkertijd te shiten? Is nog goed. Ja, die zullen hier gelanceerd zijn, nee. Oh nee. Geen held? Nee. Ik heb wel van die, schroeps. Zo'n beers. Klopt. En het zijn heel veel shrooms. Niks slapen. Hop thee. Kom op, jongens.
Ik ben er niet biedig. Ik heb er 2 af. Dat is het ene. Wie die kar rond. Goed. Zo. Oeh. Ik sprong op de boom. Ha. Op de boom. Op de boom. Ja, ik ging binnen de waterval in, joh. In de water. Kijk. Mini mini. Wat, die mini? Mini mini. Dat is niks wat ik hebben wil. Dan moeten we hierheen. Ja, laten we dat dan nou doen. Oh, er gaat een firefighter. Kijkjes. Vond je daar wat? Doe eens even niet. Feelings. Het ging heel wat sneller, dacht ik. Zo. Richtig. Kan ik daarin? Ja, Nice. de mensen... Oh, je kent ze alleen maar alleen, hè? Ja, nee, ik weet mijn plaats. Gewoon kweesten. We hadden een quest om dat te doen. Distance fire, zo gaat. Hoeveel cirkelen hier boven? En je ziet wel nog barrels beneden. Doet jij goed. Is u dat? Ja. Even weer een wapentest. Nou, doe je ding. Ja, kom door eerst de barrels. Zo. Oh. People. Oh. Een rare SMG is dat. Zit er een eigen in het busje? Ga even vliegen, hè. Oh, je kan ze ook met firen. Oeh, dat vliegen is wel wedden. Ja. Niet erg. Want dat gaat echt... Hoe is er naar mix geet dan naartoe, zeg maar. Ja, dat is niks. Da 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 da. Nice. Want eigenlijk meer hoogte hebben. Dan kan ze beter zitten. Ja. Ik denk dus wel flink aandacht trekt met zo'n ding. Ja, maar ja, dat is ook logisch. Sorry.
Oh, wie bij mij? Gooi ik voor. Hoe ik hoor. Ja, ja. Oh. Ik ken hem niet meer omhoog. Ik ken hem omhoog. Oh jawel. Ik heb in ieder geval de missie. Hoppa! Hij kloot zich weer dat Star Wars zwaard daar. Ja, ik heb het wel gezien. Laaien, man. Kom omhoog, ik denk. Kom, gekke pub. 7 kills, man. Hoe heftig. Gek maken. Zing. Da. Kom hier. Oh, de plugs met niet met. Oké. Ja, ik wou zeggen, ik ben zo bezig. Is nog een fighter. Ja. Niet zozeer. Het is wel lachen met z'n tweeën. Oké, dan pak ik het zo. Heel moment. Ik knal tegen de wegtoren aan, is dat de bedoeling? Ik het niet. Maar je kan het in de achteruit. Ik zit vast, zie. Oh, nee. Ja, en ik kan er niet uitstappen, want dan ga ik dood. Ik ben wel uitgestapt. Volgens mij heb ik hem los. Ja! Ik heb hem wel los, maar nu nog omhoog. Ik zeg wie de... Ja, fuck off, mate. Jesus. Da. Stik, geloof ik. Ja. Daarom deed ik al dat sound effectje. Ik heb wel, mijn denk heeft wel echt 117 HP. Ik heb je niet gekilld trouwens, even tussendoor. Ja, toch maar. Met kids. Ik kan niet te lang naar beneden staren, want dan vlieg ik weer naar beneden. Ik lig heel veel shield. Ik zou ik aanrooien om het net te pakken. Ik ga proberen dan om te landen. Het is niet echt landen, maar toch, hè? Ja, kom maar in even mee. Dan kent ze met 2 man in. Toch niet? 3, 2, 1. Ja, vlieg maar. Dit werkt geen meer. Nee, dit werkte niet echt, nee. Gaat ze het wel? Ja, ik ben er al. En tralala. Oh. Ik heb een zwaardje. Oh nee, dat best toen natuurlijk. Ben ik. Dat was ik.
Dat was Ik moet er een berg op aan. zo'n vliegtuig, met vliegtuig. Mag jij zelf weten. Het is jouw La- feest. Nou, dat neem ik er wel mee, want ik gun het een andere niet. Dat moeten ze ook niet maken. Dat moeten we niet zien. Dat moeten ze weer niet zien. Hoppa. Dat eilandje is niet meer zo goed bezocht sinds er niks meer te doen is. Radadadadadada. Ah, Maar zo ook vast dingen mollen met dat vliegtuig, ja. Dat zal ook wel een missie zijn. zo, ik ben niet verbaasd. Weet je wat ik doe? Ik ga mijn fijne Star Wars zwaardje halen. Nee. Zit ze nog in het vliegtuig? Ja. Maar ik ben bezig met Star Wars zwaardje eigenlijk. Ook belangrijk. Ja, vond ik wel. Je weet het nooit, hè? Nee, hier huis. Maar zitten er moeilijkheden of wat? Nee, ik niet, maar doe dadelijk wel. Maar nee. Oh, ze zit op de berg hier. Zit. Oh. Nu zeg wel een moeilijkheden. Ik denk dat ze me gezien hebben, maar ik zie hun ook niet meer, eerlijk gezegd. Oh, wel. Ja, ik heb niet veel damage gepakt, dus dat chill. Oh! Kut, ga je de tweede niet? Ja. Ik heb me finishen. Dat is even kut geweer. Ik ga met mijn Star Wars zwaardje wel een kill. Ik zie hem niet meer. Oh, dat maar. Heb ik die rebootkaart nodig? Ja, maar dan is maar ze gauw betalen, weet ze nog. Ja, ja. Ik kan niet zien hoeveel goud ik heb. Oh ja, ik ga niet bij dich, maar ze inventory kijken. Steekt er niet bij. Maakt niet uit. Heb ze weer een bug. Waarschijnlijk. Kan ze me even een rebootbus steken? Nou, dan. Ah, daar heb ze alleen. Ja, ik denk het. Ja, dat kan wel. Deze... Ja. Nou, er is in ieder geval een zoon nog. De rebootbus, dus. Nog wel, ja. Dat is wel echt chic, ja. Ja, dat denk ik met de klassen. Reboot completed. Oh, dat ben jij. Mhm. Ja, ja, wat in de Seaport City. Maar ja. Hè? Oh, nu. Waarom nu niet? Nee, zijn barrels.
Rijstuk. Very nice. Hier, pak ik dat maar ook even. Chill. Wie dat is. Zo, dat gaat snel met dat denk. Yes. Dat ligt niet in de zone. Nou, even wachten. We weten hoe de volgende zone hergeet. Hier zo. Er is een 2K gehoord. Nou, kom maar eens kijken. Kijk wat ze zeggen. Dat wordt je short even een tijd kwam. Ja, klopt. Klopt. Links. Ja? Waarschijnlijk het struikje. Zou het? Ja. Zit te campen. Yep, in de struik. 70 gewin doorheen. Geen idee wie, maar ik ben down. Ik probeer naar dicht te komen. Kijk, zich de lightsaber droppen. Ha! Hij is ook gaaf. Oh. Oh, kak. Weggesnipe. Ik zou dat niet gaan doen. Ah. Maar we hadden nog een tweede in de struis gedaan. Yep. Oh, dat wist ik niet. Ik dacht dat het maar één was. Yep. Nou, dit wordt de laatste voor mij, Jacques. Dat is helemaal goed. Ik ga de pin erin staan. Toek. Jackie, het was mij een genoegen. Ja, het was gezellig weer. Ja, tjus. Tjus! Ah, daar. Helemaal goed. Nou, ik ga ook afsluiten. Hopelijk vond je het een leuke livestream. Vergeet niet even te liken. Vergeet niet even te subscriben. Dan weet je ook wanneer de video's online komen. De afgelopen 2 weken gaat minder omdat ik meer met school bezig ben. Maar dat gaat over 2 weekjes zoiets weer veranderen. Dus hou het even in de gaten. Zet ook even de notifications aan. Want dan weet je ook weer wanneer de planning weer gevolgd wordt. En voor de rest zie je later. Laters.